Wil je hier dat kijk 4 dus baarsje? 4 dus baarsje, nou wat? Voor iedere subscriber in januari op mijn YouTube kanaal is je een kleine 4 baars. Max dus trouwens, maar laten ze niet onnozel doen. 4 dus! En dat tover ik dan op een of andere wijze onder doet een nummer. Een vrij lang nummer. 4 dus, Karel. Dus, als je primeur wilt, dan kun je zo zwaar sharen dat het niet meer normaal is. En dan krijg je een 4 dus. 4 dus, ja. 4 dus baars moeten schrijven. I got a bad feeling about this. Yes. Die Karel. Ah, het beste liefhebbers. Als je nog niet zo deur aan 4 dus. Ik zou vooral mijn YouTube kanaal wat meer willen gebruiken in 2022 voor mijn jong te interageren. Laat me weten in de comments welke type content dat je zo wil zien op de channel. Als je mijn Area 52 video gezien hebt, dan weet je dat ik in 2022 dus weer al elke donderdag, nee, elke woensdag dus van een nieuwe video droppen. Wat ik ga droppen, dat weet ik nog niet 100%. We gaan heel wat versifiëren. De AB-ceremonie komt eraan. Vers 4! Dit is een nieuw album. Of 2. Of 3. Als je wil meer weten, dan ga je mooi subscribe! Hey, dikke merci voor je support. Ik mag ze appreciëren, mag je de video willen sharen en vooral subscribe! Zeg tegen je man dat ze moeten subscribe! Zijn je ouders op YouTube? Subscribe! Wil je dat ik 4 dus kan? 4 dus baas. Oh, goed idee samurai. Nieuwe video man. 4 dus baas. Nee. Je gaat je wegschrijven. Nee. 4 dus. Baasje. Is dat mooi? Subscribe. Kom aan. Klik misschien ook op de bellen. Dan krijg je direct een melding wat de nieuwe legendary op je afkomt. Pop. Hey yo. Thanks voor de love gasten. Echt apprecierend. We zien je. Awesome. Nog steeds.